Als het dan geen winter is, dan heb je vaak dat waar wat we de haroende nacht hier doen heen. Roeg waar, stormig waar, rein en joet. Nou, het voelt nog wel wat ta, want het blijft toch aardig droeg bij u. Hoe droeg waar sprutsen, dat hebben we vannacht net meer en morgen van een pad ik net. En de temperaturen gaan er nog meer omheen. De verwachting. Joen en vannacht. Ja, allereerst de temperaturen. Die liggen samen bij de 8 of de 9 graden hinnen. En dat binnen temperaturen die we in juni in de nacht niet nog wel zien komen. Vierders betekent rein en een hudde onstwarmige wind krijgt zo'n 8 bij vlagen in de krijft 9, misschien nog wel heger uitzitters in het kustenwaardgebied. Roeg, jestig waar. Monodai. We beginnen met rein en de een paar buien en dan in de midden nog de zinnen er terug. En we gaan morgen uit hege temperaturen. 13 graden, de hoogste temperaturen in het oosten van de provincie. En de lagere temperaturen natuurlijk in de kustgebieden. De wind uit het zuidwesten en westen waai. En die is hut onstwarmig, krijgt zo'n 8. Letter die auto winnen misschien even een beetje dal. We zetten terug naar de orendagen die komen. Het vooruitzicht. Toosje, een dag met een temperatuur om de bij de 8 graden heen, denk ik. En vierders, ik wil weer een aantal buien, buikers en nog altijd in dat stormige waar, nog altijd in die hudde ontstormige wind. Op vrijdag bekomt het wat, dan hebben we de winterse buien, maar komen ze weer de sneeuw. Hoeveel de temperatuur, hoe dan nog, om er bij de zo'n graden in de luid, maar in de nacht 1 of 2 graden boven 0. En dan is er wel eens komen ze op wat gladens. Ja, en sneeuw een heel dal. Winterse buien, komen ze op sneeuw. Hoe daar, 4 of 5 graden, in de nacht 0, misschien op plakken wel -1. Maar de echte kel, de echte winter, zo een tak mieke wel eens weer om komen kennen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.